Well. Wie wel morgen wat zeer schijnen merken. En dat wil morgen zijn wat het is. Maar vandaar waar we wat uit merken voor het vleesbroden. Ik wil weten waar we dat doen. We willen met disco vlees merken met gemolken vlees, rindvlees. Dus ik wil weten wat we er maand doen en dan wordt het vandaar dat vlees eruit merken. En dan morgen hebben we het even ja. Zo, koop je hand schijn oven. En dan, we nu kunnen weten wat we alles broden hebben. Dat disco vlees merken. Dat is ja einfach. En smaakt zeer schijn. So, hier wil ik wijzen wat er alles maakt is. Oké, dit is wat we hier aan nu hebben. Hier hebben we 1 kilo gemolken rindvlees. 1 kilo de carne molida de res. En hier hebben we spaak, bacon, tocino. En hier hebben we 5 opgesneden jalapeno peperschoten, jalapeno peppers. Hier hebben we 5, 10, 4 teeth, garlic, chesnick. Hier hebben we zout en peper, zoveel als gebroken. Hier hebben we 1 doosje pilsje, dat zijn mushrooms. En hier hebben we 2 opgesneden sippelen. Zo, het eerste wat we willen doen is dat we dit spaak, waar we dat rijstbroden. Zo, weet wezen. Dankzij. Oké, het eerste wat we willen doen is dat we dat spaak, dat bacon, tocino, bruinbroden. Oeh ja. Nu wil ik wezen wat er wat loten, maar het is smaakt rijst uit. Zit hier van der over zeer smaak. September de 15e, vielleicht. Ik pas hier niet op wat vandaag dat is. Zo smaakt rein alles, bald wordt het alle onja snij zijn. Maar dat is er aan de wat kan eenmaal wezen door. Zo wordt het spaakje brood. Zeer schijn. Nu kijk maar, nu hebben we den spaak zo smaakt rijst. Nächste wordt de sippelen. Oké, dat nächste doen we de sippelen. En maar dat eerste de sippelen. Dat chesnick, dat garlic doen we niet best geloot, maar de sippelen maken en maar het eerste bruinbrood. Nu wordt het zodat er zo half bruinbrood zijn en dan wordt het chesnick te maken de peperschoten. De pilsje, dat gaan we ook voor het smaak. Die wil je ook een beetje bruin broden. En dan worden we dat chesnick en de peperschoten, maar de pilsje die willen we ook met bruin broden met de sippelend help. En weer niet pilsje gelijk, mushrooms, die brok je dan ook niet zo te maken. Oké, nu zijn de pilsje, de mushrooms en de sippelend zo mooi er nu bruin. Dan doen we de jalapenos, peperschoten maken. En de 5, 10, 4 cloves garlic, chesnick, ook maken. Voor dat hier een paar minuten dichtbroden. En dan zijn we eruit om dat vlees te maken. Kijk dat hier en rekken. Wauw. Oké, en dan doen we dat vleesje maken. Zo. En dat spaak. Spaak doen we ook maken. Bacon, tocino. En dan doen we een klein beetje water maken. En dan doen we dat brood wat er koos. Gewoon weten wat het zit wat is koos. Dan wat we dan doen is, dan doen we zout. Zoveel als je dan blijven. En dan leggen we een beetje grove zout even dan het een beetje even strijden, wat je dit hier nog een beetje schijn. Proef er maar niks meer eten meer aan. Krijg zo met een peper. Neem je de peper en strijd in een beetje even, dan zit allebei een beetje fijn in ruim, grove peper, dat kan maar. Ja, krijg je staat zoveel als je blijven. Dit hier. Zeer schijn dat we een beetje even strijden. Ja, en dan lijkt eerst dat rijden. Oké, we worden het hier van der naar Schwind een klein beetje schmoonvat merken. Zo'n strukland schmoonvat, dat ik mal gemerkt heb. Dus ik weet dat van der waren met wiezen.
Al soorten tempereren en schmont en alle soorten. En dan morgen waar we dat even schaap mee, we dat schijnen eten wat ik wil maken. Ik weet niet weten wat we nu willen brokken. Oké, het eerste wat we doen, we gaan hier wat even gebleven het schinkenvlees. Waar we dat hier nemen, wat het klein beetje bruin broden. Straks de rijst als we het spaak gaan en dan gaan we dat even hier doen. Ja, dat schinkenvlees hebben we nu geen rijst. We dat hier uitnemen. En dan gaan we die sippelen rijstbroden. Oké. Next wat we doen is we gaan hier 3 abgeschnittene sippelen. We die hier zo maar bruin broden en dan we kunnen weten wat we next worden doen. Next wat we worden doen, we die pilsje hier nemen. We hebben ook bruin broden. En wanneer ik pilsje gleich, die brokken er dan niet maakt, aber die schmecken sehr scheinbar de smaak van bruinje brood. Nu vangen de sippelen al in de pilsje, mushrooms al vangen ze bruin te worden en dan hebben we hier 1 jalapeno maakt. Dat brokt niet, aber ik leg er een klein beetje een beetje heen. Ja, nu wordt het hier nog eenmaal 2-3 minuten dichtbroden en dan zijn we uit voor die weer. En dan hebben we nog hier 13 chestnut maken. Garlic. 3 cloves. Garlic. Ajo. 3 dientes de ajo. Ja. Nog 1 minuut of 2 minuten staat het brood en dan gaan we dat even weer. En dan gaan we dat shakervleesje nemen, vielleicht 1 Koffer vol. Wat er zelfs gemerkt het. Shakervlees en hier hebben we nog dat spaak wat we steden rijstbroden. Ja. Nu kijkt er maar door. Oeh ja, dit zal schmoonvat geven. Strakland schmoonvat. En dan, wat we dan hebben we hier een ganze liter werkelijk schmoont. En dan jij we den nemen. Dan brengen we den bij een kerken. Oeh ja, nu kijkt er maar. En dan hebben we schmoonvat. En dat wil je één ding zijn. Maar hier wel op eerst met schmoonvat gaan. Dit is schmoonvat. En dan wat we dan doen, zoals we gewoonlijk doen. Dan nemen we, en dan we hier nog een beetje pepermank streken, zo veel als je wil. En dan leg je maar een beetje duil. We het met de vingers een beetje fijn verstreken. Dan smaakt het nog schijner. En dan zout je dan ook zoveel als je wil. Door alweer een beetje overstreken. Grove zout, grove peper. Ja, en dan gaan we dat abkerken. En dan 1 minuut zo kerken doen. En dan gaan we dat in het gläsertje snijden. Dan ga je dat aankerken. Dan ga je voor lang schmoonvat. Nu kijk je maar hoe dik dit schmoonvat is. Verkieltje, vrennertje, Ätschoken. Morgen gaan we dat brokken met Ätschoken en bakkelzaan. Ik wil één ding zeggen. Merk zo'n schmoonvat. Ik weet dat ik helemaal merkt over. Dat kan je bloos niet bearbeiten. Van die oude dag voor hoe we het maar merken. Nou, morgen die motor wat ik wel merken, dan wil ik vielleicht een beetje wat even schapen. En dan weet je waar het zit en waar het moet gemerkt. Dan fijn, nu wil ik dat abkeren en dan wil ik dat in gläsertjes snijden en dan wil ik dat weten waar het zit, waar je van alles in gläsertjes is. Dan fijn. Ja, nu kijk je mal. Nu hebben we dat schmoonvat alles in gläsertjes snijden. En nu hebben we verlang schmoonvat. Zeer schijn. Oké, dan hebben we dat in de wiet. Gestern hebben we Fleischbroden, van der waren we die weer. Die waren van der zeer schijnend ongashandelen werk. Eerste wat we doen is Ätschoken keren. Daar, kijk er maar dat. Frische Ätschoken. Oké, dan fehlt ons bij ons nog een beetje Rijtschaf. Wat we houden is hier hadden ze een beetje een melkkruk is dit. En dan snijden we dat bovenste eng door rauf, den Hals door. Dan snijden we daar zo'n nähen met maas had dat een beetje zo'n stiertje zit. Dat wordt niet leed, Lothar wissen, waar we dat worden brauchen. Ik kan van eerst een kruk, wat dat kruk wat er macht.
Okay, da werden wir uns Ätschoken merken. Ich habe die Ätschoken mit Schal gekehrt. Wisst ihr das auch, dass die Schal die hat mehr nur hat als die Ätschoken selbst? So, nu werden wir die Ätschoken hier sehr fein drücken. En dan werden we sehr schön Ätschoken merken. En ich will hier ein Lepel voll Butter nehmen. Die kann mehr werden, braucht nicht so viel. Und dann Salz, da wo auch so viel es wieder bleiben. Du hast es Wasser mit der Hängen, du mit so nass drehen, das ist sehr schön. Und dann Peper, auch Wasser. Grove Peper, die kann ich auch andere werden. Nu wollen wir das sehr durchstampen, was wir sehen. Wir wollen noch ein klein bisschen Mehl machen. Eins dann lieber Butter, das kann ich auch. Wir werden sehr feine, weige Ätschoken haben. Nu wollen wir das durchstampen. Dann wollen wir wissen, was wir das rein haben. Nu kijk mal, nu haben wir das Ätschoken rein. Oh, aber das ist fein, sehr fein. Ich werde noch einmal ein Lepel voll Butter machen. Nu wollen wir schmecken. Wunderschön. Okay, da wollen wir uns das Gletschaf hier mit reinmerken. Wir haben eine neue Plastiklösch, wo wir eine Art aufschneiden. Von ungefähr Praxis dort, vielleicht ein Zahl und ein Viertel. Dann wollte ich wissen, was wir damit wollen. Und hier haben wir noch eine Lösch. Da wo wir auch nicht zu groß. Ich will wissen, was wir damit wollen. Da werden wir das durch. Was ich in erst gewesen habe. Zodat er groot kan durchvaren. Kijk zoals het staat. Die worden er een beetje durchvaren. En dan wil ik weten wat we aan het nächste worden doen. Kijk, ze staat en dan schroef deze schroef erop. Kijk maar dat. Zo. Kijk zo. En dan willen we hier ook iets aan en dan wil ik weten wat we ermee worden doen. Nu wat het nächste doen. Dankzij. Okay, und die kickt mal, nu haben wir die Lust genommen, was wir schon eine Art aufgeschnitten. Und dann wird die kickt. Dann merken wir hier so eine Warschen ist das. Kijk so. Kijk mal dort. Scharf dort oder scharf dort? Wir wollen Feuersteck hier von der merken. Okay. Een klein beetje dikker door hem zo. Oké, nu wil ik weten wat we het nächste worden doen. En dan wat we dan doen, dan nemen we een lepel. Dan doen we hier een beetje in de groef maken. De krak is dit. Een beetje snel. Een beetje woed aan doen, maar dat. Nu kijk je maar. Krak zo. Oh ja. Dan wird der Schmack mehr und wird verdiut. Ja. Ja, krak so. Ja, sehr Schmack. Dat wird een smakke lam, ja. Sitz mal. En dan wat we dan doen. Dan doen we door Fleisch nehmen. So ein Disco Fleisch, das wir jetzt gemerkt haben. Ich wollte hier noch einwiesen und dann kriegst du es dort. Na, da ist ein bisschen Arbeit, weil ich wollte eigentlich sein. Dann war da mal noch ein bisschen Arbeit merken. Na, was wir dann tun, ist dann da noch Käse. Witte Käse habe ich hier, Mozzarella. Und die wollen, die kann die anderen Käse brücken. Ja, en dan wordt alles gestart. En dan wordt ik wissen, wat we het nächste worden doen. Ja, nu kijk maar, nu hebben we dat Fleisch en alles eruit. Nu hebben we deze hier, wat we hadden zo'n stiertje eruit geschnitten met het taksel. Nu kijk maar, nu hebben we hier, dat staat handtray. Dat zal zo looten als een stier. Hier krijg wat er staat. Door handtray. Ho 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 ho.
Kijk mal der. Das ist so mal bloß für die und dann würde ich bloß überschmieren, aber und dann will ich noch mal was Strom mit mir an. So steht. Und dann habe ich den Bach abgehört. 350 Grad Fahrenheit. Dann werden wir die von euch für 20 Minuten backen, weil das fein brün ist. Und da will wie Ofenkass eten. Und was je wäre wel, wäre Käse gelegt, der kann da boven dann noch einmal ein paar Kreml snappen. Und die geht da noch nicht. So. Nu erst ans Oven height. Ho, ik leef van jou wie. Schijn het ovenkast aan. Nu wou het aan de bak nemen. Zo, nu kijk de mal. Nu je dat aan de bak nemen. Van stek 20 minuten, ik word 10 minuten eerst eenmaal en dan word ik de pan aandraaien en dan wordt nog eenmaal 10 minuten en 15 waar het boven fijn bruin is. En dat is weer rein. Oké, dat heb je nu een halve stunde gebakt. Nu kijk de mal. Wauw. Nu wel wie eten. Zo, kijk de mal. Nu wel wie erschapen. Dit naast ik Ätschoken lam oder potato boats. Okay, da wollen wir uns hier ein bisschen erschapen. Wir haben hier so ein blaches Stert, das haben wir uns selbst gemerkt. Dann haben wir so ein Stert. Und dann schuiven wir das dort noch ab. Nu kijk mal da. Kijk zo. So. Und dann doen we hier das Stert an de schieven nemen. So. Nu kijk mal. Nu wil ik mal de schieven wiesen. Kijk zo staat. Nou zit dit een schijn smaken. Oder zit dit een schijn smaken. So, nu hebben we nog een 2 Französische Tweebakjes erboven, warme, wat ik had zwaars gebakt. En hier is dat schmoonvat, wat ik niet weet wat we hadden gemerkt. En ik wil me dat hier even eten. Dit wil ik alle dag doen, maar. Nu wil we onkasseren. Oké, dan willen we dit moet smaken. Zoals ik immer zei, we zijn zeer dankbaar zijn dat ik ons voor ze gezien heeft. Zijn vrouw voor jullie alle. En ik sogar die einer wat er immer jeder Video immer so steht hat. Ich bin für den auch dankbar. Entweder das sei ja klug, und ich wünsche, die würde mir mal Ruhe geben. Oder der ist in der Welt besser und hat gleich andere Menschen was tot zu sagen, aber weißt du was, mir braucht das nicht. So, ich wünsche die Allbeste und ich wünsche die alle Gott sein Segen. So, immer haben. Nu wel wie eten, hoe ik de bakkersaan hier alle wat een beetje zo zouten. So. En hier hebben we nog een beetje gekookt, dat is niet Mexikanisch, aber dat wordt weer een schijn smaken. Nu wel wie moet zijn. Paar gammelt zijn. En dan deze frisse tweebakjes, ik dan hier een beetje goud extra schmoonvat überjuiten, wat je dan een beetje aanzaten. Dat waren die alle dagen, dan moet we zo sterk en vaart worden. Maar van der waren hier hebben we nog zo'n gerechte peperschoten. Die peperschoten wel naar voren en de rooien, dat krijgt nu. Deze week en vielleicht nächste week gaan die door een Duits schillen. Dat Mexikanische stoer door een winkel in Manitoba, El Roy. Daar hebben nog jalapenos, een Chileaanse, een Chilacca. Und noch Bakkelzaan, Roma Bakkelzaan, wenn die wir uns Salz merken. Foto haben. Ja, haben. Noch Gott sehen. Oh, das schmeckt schein.